Sinds 2006 wonen we hier in IJsbrechtum. Ik ben een Drent, maar ik kan wel een beetje Fries praten. En ik speel ook bij het toneel hier in IJsbrechtum. Maar ja, ik denk in het Nederlands. Dus ja, ik praat toch ook Nederlands. Net in het Fries, ja. Maar ik kan ze heel goed verstaan, ja? Hey. Hey. Is het nou ook iets wakker? Dat staat ook blauw. Ja, super. Met blauw. Ja, dit is super. Dit is echt een aanwinst. Ja, we maken natuurlijk al wel gebruik van het eerste, maar het is mooi dat het nou in de winkel kan. Ja. En het ziet er natuurlijk heel mooi uit, dus echt een aanwinst, ja. Ja. Nou, super bedankt. Alsjeblieft. En tot gauw. Yes. Bye bye. Hoi. Hoi. Ik doe dit nog maar een paar jaar. Ik heb 2 jaar geleden mijn vakdiploma gehaald. Eigenlijk was ik manager in de kinderopvang. Ik had heel sterk het gevoel dat ik toch nog heel graag een creatief beroep wilde. En ik wilde beslist niet meer leiding geven. Daar had ik echt, nee, skimmy nocht van. Ik zit al heel veel goede bloemisten en in IJsbrechtum staat er nog geen één. Dus ik dacht, ja, dan doe ik dat. Kleinste bloemenwinkel van Nederland. En nou ja, in ieder geval van Friesland volgens mij. Want hier in de buurt ken ik echt niemand met zo'n klein winkeltje. Voor zover ik het weet, was er eentje in Noord-Holland die dat wel eens riep dat hij de kleinste was. En die promoot hem zichzelf met 8 vierkante meter. En ik heb 7,8. Dus dat is kleiner. Ik heb geen stromend water. Dat is voor een bloemist natuurlijk hartstikke onhandig, want die bloemen die hebben gewoon water nodig. Maar gelukkig heb ik een hele lieve buurman hiernaast waar ik altijd water mag pakken en waar ik zelf naar de wc kan. Dat heb ik hier natuurlijk ook niet. Dit is het, zeg maar, wat je ziet. Maar goed, dat kan hiernaast, dat is 1 deurtje verder, dus dat is geen enkel probleem. Het wie mijn opslaghok van bier en containers en jeppels, maar goed, die hek nog achterop de roos tegen. Dat moet kennen, het heeft wat meer werk, maar nee, dit moet kennen. En dan maken we eventjes rijlen, zeilen, maar roeien. Nee, roeien, rijlen, zeilen, maar de riem die je hebben. Dit kan in de ruitskassen. Nou, ik vond het wel mooi. De winkelstraten van IJsbrechtum. Dus ik hoop dat het een succes wordt voor haar. Maar want het versterkt haar en het versterkt mij. Want Blom ben altijd gewild. En je komt zo mensen voorbij, dus de Journal Blom. Oh, dan kunnen we stappen. Oh, dan geef ik weer naar de winkel. Hoop ik. Nee, heel leuk. En kwalitatief heel goed en net duur. Dus dat scheelt ik, nou. Zo? Ja. Nou ja, het hokje, we noemen het nu winkeltje, want hokje klinkt niet zo positief, vond ik. Maar echt heel lang geleden was het min of meer de brandweerkazerne van IJsbrechtum. Ik ben nog op zoek naar een leuke foto van dat het in die hoedanigheid gebruikt werd. Dus bij deze een mooie oproep. Misschien is er wel iemand met mooie oude foto's van IJsbrechtum die me daaraan kan helpen. Want dat lijkt me leuk om dat hier ergens aan de muur op te hangen.